Hey Thijs, waarom is de oren eigenlijk zo geniaal? De oren is zo geniaal omdat als wij klaar zijn met werken om 2 uur, dat we hier gewoon nog een potje bier kunnen zuipen. Goed, cheers. Doei. Veel rusten. Wow. Vader klootzakken. Hij is alweer leeg. Nieuwe oude. Oké. Cheers. Pak maar wel goed uit houden. Voor de views. Ik zeg net, dat zijn al 4 vandaag die hier zo. Hij was wel dadelijk vandaag. Raak van de fans, jongen. Nou, we zijn al Hangers! Maar bedankt. Kom wel lekker. Oh, maar ik ben al klaar. Ik ben al klaar. Ik ben Dat is ook echt al klaar. fantastisch. Wat is het nou? Dat is ook fantastisch. Doodgewone zondagnacht na de rode oortjes. Hi, ik ben Saskia van Honeypie en ik ben chef taart. En als je er heel lang werkt, net zoals ik, dan kom je er zo uit te zien. Oeps, ik sta hier nu bij de drukkerij en dat vind ik de beste boekhandel van heel Nederland. En je kan er ook nog lekker lunchen. Hier drink je echt de lekkerste koffie. Jawel. En hier natuurlijk ook. Hier kan je mega lekker eten. Hier. En de beste barmannen en barvrouwen vind je in Sef. En natuurlijk hier. En bij het Hof is het echt altijd gezellig. Ik krijg een beetje dorst, jullie ook? Bij de Mug natuurlijk de meest fantastische biertjes. Voor feestjes en een dansje moet je natuurlijk bij Schuttershof zijn. Woehoe! En meestal wil ik niet naar huis en dan beland ik natuurlijk hier. Tot in de vroege uurtjes. Middelburg is echt mega cool, toch? En mooi. Battle on! Toch? Ja? Geniaal. Wat is geniaal? Geniaal is de locatie, En wat nog meer? de collega's, personeel. Kom je hier s'avonds aan, is die dicht, kan je daarnaast toch nog je portie bitterballen krijgen. Klopt. Dat is geniaal. Hartstikke gezellig bij de Zwarte Ruiter op het Witte Paard. Hier kun je altijd nog lekker een biertje doen na het werk. Ze zijn altijd nog open en altijd nog gezellig. En we ben hier altijd welkom. En het is echt een gezellige, goede zaak. En dit is ons filmpje. Toppie! Hey, ik sta hier nu voor Café de Zaak. Bij je Café de Zaak kan je altijd terecht voor een lekker biertje, een sigaretje of een gezellig gesprekje met Cap. In de zomer kan je op dit superleuke terras lekker in het zonnetje zitten en genieten van de goede bediening. Met een sigaretje in je hand, een biertje, helemaal top. Maar ook in de winter kan je lekker binnen aan de bar zitten. En aan de bar zit je nooit alleen. Bij Café de Zaak is er altijd wel iemand die ook aan de bar zit, die zin heeft in een biertje, een gesprek, wat dan ook. Je kunt zelfs gezelschapsspelletjes spelen hier. Verder, als je nog een beetje trek hebt, naast het heerlijke biertje, is er ook een heerlijke huisgemaakte broodje bal. Wat willen mensen nog meer? En die is echt waanzinnig, u hoort het. Ongelooflijk. Precies. Ik heb nog nooit zo'n bal gehad. De ballen van Grace. Zijn echt zijn de geweldig. beste. Precies. Indisch recept, hè? Heerlijk.
Verder is Café de Zaak altijd open van vroeg tot laat. Wat wil je dan nog meer? Oftewel, Café de Zaak is helemaal top. Nou, ik ben hier meestal 's nachts als ik wat eten tekort kom. Dan pak ik een laddertje en dan klim ik op het dakterras van de vriendschap om hier wat groenten en kruiden te plukken. Ik vind Kees en Connie onwijs waardevolle mensen voor de stad, voor Middelburg. Niet alleen als horecabedrijf, maar ze organiseren zoveel. Connie met al haar creativiteit, de Nacht van de Nacht die zij opgezet heeft en zo nog veel meer dingen waar hun over meedenken. Ja, naast Kees en Connie, die super lief en aardig zijn, is het personeel ook altijd super aardig. Dat vinden we altijd super leuk en het eten is ook altijd super lekker. Dus daarom hebben wij de vriendschap gekozen. Ik heb alles weer binnen. Bedankt hè jongens. Opdracht 6. Horeca Battle. Sta voor de rode oortjes. Geniaal uiteraard. Jarenlang bekend. Het geniale vind ik er altijd aan. Dat je altijd terecht kan voor een lekkere fles bier. Een shotje. Op donderdag of zondag een lekker dansje. Of gezellig met Thomas kletsen. Als je geluk hebt, een tossietje mee eten of een heerlijke nasi van Menno. Daarom sta ik voor de oortjes. Het geniale aan Bar America is dat als je de eerste keer komt, dat je denkt dat het een enge plek is. Er lopen veel mensen rond die zwart gekleed zijn met tatoeages en piercings. Er wordt ook boze muziek gedraaid. Vaak denken mensen dat mensen die metal luisteren, dat ze de duivel aanbidden en dat ze satanistische dingen doen. Totdat je ze beter leert kennen en dan je ziet dat het een van de aardigste mensen zijn die je ooit tegen kan komen. In bar heb je bijna nooit ruzie en als je er bent heb je het gevoel dat het één grote familie is. Iedereen accepteert elkaar en heeft respect voor elkaar. In bar is het geen gezeik, maar gezelligheid. Goedenavond, welkom bij een nieuwe aflevering van Bar Herberg TV. We zijn hier in Middelburg voor Café de Rode Oortjes. Eigenlijk woon ik in Amsterdam, maar ik kom zeker elk weekend thuis om hier naar de Rode Oren te gaan samen met mijn vrienden. Niet alleen maar om samen met mijn vrienden te zijn, maar zeker ook omdat hier alles gewoon Gucci is. Amazeballs, lekker, dansbaar, drinkbaar. Wat kan ik nog meer zeggen? Gewoon top om een avondje uit te gaan. Het zal vast druk zijn, dus we gaan snel naar binnen. Kom maar mee! Zijn van 10 Ze mug. en We konden niet kiezen alle horeca bedrijven in Middelburg zijn. Maar de mug is het leukst. Oké, dames en heren, welkom bij opdracht, weet ik veel. In ieder geval, ik ben er natuurlijk namens de Kloof op uitgestuurd om een filmpje te maken van een bedrijf die meedoet in de battle. Ik denk omdat het een beetje koud is buiten en nog niet echt regenachtig, dat ik het mag doen. Wij gaan het hebben over La Piccola Italia. De beste pizzeria van Nederland eigenlijk. Hè? Het is nog niet zo heel lang geleden dat dat uitgeroepen is namens de ANWB. Super heerlijke gerechten maken ze. Niet alleen pizzas natuurlijk, ook kebab en
Ja, boerenkool kan je er bestellen. Maar ja, kijk nog eventjes. Echt super bedrijf. Lina en Mike die dit al jaren runnen samen met Renate en met de chef-kok. Ik ben even zijn naam kwijt, maar de naam van de chef-kok. Ja, het is echt heerlijk hier zo. Ik zit nu aan een minuut en ik ga ermee stoppen. Ja? Hallo! Mijn eerste favoriet, omdat een mens nooit één favoriete plek kan hebben, is de Hildenisse. Super lekker eten, altijd geweldige bediening. En hey, dit is echt fout. Schiet op. Nou, doe het normaal. Film hoor. Ja? Nee, ook niet. Maar, omdat je ook wel eens wat anders wil eten, heb ik daar mijn tweede favoriet. De herberg. Altijd gezellig en eten voor een betaalbare prijs. Filmt hij al. Hildenisse is het. Ga maar. Mijn favoriete restaurant in Middelburg is Hildenisse. Geweldig eten, super lekkere wijn en geweldige bediening. Maar omdat een mens niet elke dag hetzelfde kan eten, heb ik er nog een nummer 2. En dat is de herberg. Altijd lekker eten voor een hele goede prijs. Nou, ik ben nu bij Café Bommel. Hey Leo! Kom even, heb je een drankje voor me? Ja hoor, doe maar. Nou, Café Bommel is echt de beste drankjes, de beste bier. Kijk eens. Dankjewel. Ja, is goed, dankjewel. Kom er even gezellig bij zitten mensen. Leo, hey. Dit café heeft echt de beste sperrips, soep, kipsaté. Helemaal goed. Lekkere vegetarische schotels. Geweldig. Echt, hier moet je zijn. Ja. En vooral gezelligheid, hè? En heel lekker bier. Heel lekker bier. Kom alsjeblieft hier naartoe. Hè? Zeker te weten. Hey, geniet lekker van je Ja, drankje. dankjewel hè. Ja. Hey allemaal, ik ben Chelsea. Hoi, ik ben Madison. En wij zijn van de Bommel. En wij zitten bij Zanzibar. Bij Zanzibar heb je echt hele lekkere koffie. Onze lievelingsdrankjes. Ja, de Zanzi koffie en de Zanzi thee. En die gaan we zo lekker opdrinken. Ja. Ook vinden we de Zanzibar heel leuk, omdat ons vriendinnetje Lisa hier werkt. Hi. Dit is de Zanzi thee. En dit is de Zanzi koffie. Lisa vindt het ook heel erg lekker. Dan kan je echt heel lekker eten. Ze hebben een hele lekkere lunchkaart. En dinerkaart ook. Ja, van mijn lievelingseten zijn de Mexicaanse fajitas. En die van mij de steak. Ja, het staat een heel lekker plaatje met eten. En kijk, zo ziet hij eruit in het echt. Ook in de winter kan je echt heel erg lekker bij Zanzibar zitten. Ja, zo is het biertafel. Dit was Zanzibar. Dus echt de moeite waard om naar de Zanzibar te gaan. Doei! Hoi. Staan we goed op van de goede kant?
vriendschap. En dat is een goede zaak. Onze buurman is niet alleen geniaal, maar hij doet het expres zo. Zit sinds 5 jaar aan de Pottenmarkt met ontbijt en eerlijke koffie en zelfgemaakt gebak. Sinds kort heeft hij een bed and breakfast. Kortom, een geniale combinatie. Beter een goede vriend, nee, beter een goede buur dan een verre vriend. Kut. Ja. Wat doe ik eigenlijk in de paan? Ik heb een hele andere baan. Maar ja, ik werk in een kloof. Maar Lars die wilde nog een broodje stoof. Hé Julian, wat doe jij dan hier? Ik lust nog wel een flesje bier.